Welkom bij het Cambuur Journaal. De competitie in de KKD, de keukenkampioen-divisie, is los. En dat betekent dat wij vanaf nu er alle weken binnen met een Cambuur Journaal. Met wedstrijdbeelden, met reacties van spelers zelfs. En ja, in dat is de allereerste wedstrijd met de hoop op goede resultaten. De Graafschap uit, dat is de eerste die op het programma zit. Voor de trainer toch wel een beetje een bijzondere wedstrijd, lijkt het mij. Nee, voor u is het speciaal, maar voor de jongens is het gewoon een wedstrijd. En die weten dat het een topfavoriet is. Dus zak je er in. We willen proberen daar zo goed mogelijk voor de dij te komen. En we spelen voor de winst. En voor u is het specialer. Hè? Hoe we daar 2 heel hier hebben we dat geweldig gewoon. Geweldig. En daar doet niks aan nou dat je op les net red hast. Dat wie gewoon een geweldige tijd. Maar geweldige tijd of net, Henk de Jong is nou de trainer van Cambuur, maar had nog een protte bekenden. Dit is de eerste onval van de Ljouters in de eerste helte. Over de linkerkant, maar Sambisa, die is van Michem kwijt. En dan kan hij terugstekken naar de achterin. Voorzet wordt afblokt, eerste corner van Cambuur. En die corner die wordt naam terug Molen. Brengt hem maar de Jochter voor en dan skamt hij correct de holle van Erik Schouten. De centrale verdediger van Cambuur die het maar naar voren komen weer. Wie het eerste mogelijkheidje voor Cambuur. Dit is het antwoord van de Graafschap. Via diezelfde van Michem kapt 2 man uit en helpt dan maar links uit. Komt op de heren van Sonny Stevens die het jermtakje even goed uitstekt. En zo blijft het 0-0. Mooie kans van Michem. Dan hier de Graafschap in balbezit op het middenveld. In de onval opzet worden via de linkerkant. Maar er 2 Cambuur-spelers in de achtervolging. Maar het is voorlopig Hamdaoui die het in balbezit blijft. Kan hij hem kwijt aan El Jebli? Ja, dat kan er. En dan kan die de bal weer omlezen en dan is daar het schot. Maar dat gaat correct oer en dan is het op een nij van Michem die het zocht dat de bal er net in gaat. En zo blijft het 0-0. Blauw-wit, dat binnen de kleuren van de Graafschap. Je weet dat. Volgende onval van de Graafschap. Hier is de overtreding. En dat betekent de vrije trap. De overtreding is van Jordi van Delen. Die zei van ja, ik ger iets wat er net bij heeft. Maar hij krijgt de vrije trap Woltjen. En daar komt hij van Hamdaoui. Knoepert van een schot dat maar correct oorgeet. Je zat binnen er voor beide ploegen in die eerste helft een aantal mogelijkheden. Het is een mooie vrije trap. Boom, op een latte. Cambuur dan in balbezit. Via Isaac Calon. Calon gaat op avontuur. Krijgt een setje in de rij van Ted van der Pavert. De centrale verdediger. Die krijgt ervoor een gele kaart. En die zei ja, maar dat is pas de eerste keer. De keek een gele kaart voor krijgen. De vrije trap is voor Cambuur. En dan is het Molen die achter de bal staat. En ook die belandt op de latten. En zo hebben beide ploegen uit de standaard situatie het aluminium weer te rijden. Cambuur kan uitverdedigen. En hier nog een keer die prachtige vrije trap van Molen. Boom, ek op de latten. En zo liep het later Steven in op 0-0 bij Rijs. Maar dan gebeurt er dit. De voorzet van Michem. En het dueltje daar tussen McIntosh en Seuntjes. En dan komt er een penalty. Ik was er ook verbaasd over. Weet je, ik denk dat het gewoon een mannelijk duel is. Hij was de hele tijd aan het zeuren tegen de scheidsrechter. En ik denk dat de scheidsrechter daardoor geïntimideerd is geraakt. Door het publiek misschien. En ja, dat hij hem heel makkelijk geeft. Want wat gebeurt er eigenlijk? Ik zie 2 uitgestoken armen, maar dat is het dan ook wel zo'n beetje. 1 van hem en 1 van jou. Ja, dat zeg ik. Het is gewoon een mannelijk duel. En ja, hij valt op de grond. Ik weet niet of hij uitgeleed of dat hij bewust valt. Het kan nooit zo zijn dat ik hem... want ik sta zo, zeg maar, schuin tegenover hem. Dus het kan nooit zo zijn dat ik hem naar achter duw, weet je. Want hij valt voorover. Dus ik vind het makkelijk gegeven. Maar het cadeautje weer uitpakt toch El Jebli. In de blessuretijd van de eerste helft zet hij de Graafschap op een 1-0 vastsprong. En dat is toch een klapje voor de Ljouters. El Jebli, hoe lang zullen we er nog bij de Graafschap spelen, vreeg ik me wel eens aan. Hoe dan ook, het is 1-0 bij de rest. Hier nog een keer de herhaling. Mooi terug het midden en de keeper kan er net bij. Dit is het begin van de tweede helft. Een lange onval van de Graafschap. Waarin Cambuur er maar net in slaagt om de bal voor te krijgen. Hier komt de bal voor van Michem. Wordt van der Lino helle. Wordt op een nij inbracht. Terug Breinburg. Nee, laat hem weer om. Kan de onval nog een keer opzet worden? Nee, hakken, kappen, draaien, naaien. Wat gebeurt er met die bal? Goed dan ook. Net voortwerk door de Cambuur verdediging. En zo bleef de druk erop. En komt die bal op een nij bij de linkerkant. En daar is het Jesse Schuurman. En die, ja wat doet hij eigenlijk? Vanuit de achterlijne tikt hem er zaad door de voeten van McIntosh in. Die had hem misschien gewoon rekken, dat zou het een eigen goal wezen. Maar wat een knulligheid is dit steeds in de verdediging van Cambuur. Keeper Stevens is ik tamelijk wanhopig.
En het wordt maar voordat hij vol bal voortgaat. En die gaat net voort. En dan kan dit dus gebeuren. Via Jesse Schuurman. We jouwen hem toch maar de goal. Breinburg is de onjouwer trouwens. En dan is het heel knullig hoe die 2-0 te staan komt. En door wie het eigenlijk wel dien maar de aspiraties van Cambuur. De Ljouters konden in onvallend opzicht absoluut niks brengen. Hier nog een mogelijkheid voor de Doetinchemmers. Maar het is Hamdaoui die de bal er echt net bij in krijgt. En dus eindigt het verhaal bij de Graafschap in een 2-0 overwinning voor de Doetincemmers. Ingmar Oostrom weer de skiertsjochter Justerjon. Hij kan waarom zijn op een uiterst matig optreden. Die hoeft in Ljout net vaak meer te komen. Maar het verlies is voor Cambuur. Ik vond de eerste helft nog wel redelijk dat ik aardig wil voetballen. Ik zeg gewoon het fysieke verschil. Hè. En ja, die panel in de 46e minuut is natuurlijk een dikke klapper. Maar dat neemt net wij dat we daarna moest het dat probeert te herstellen. En ik vond de tweede helft ja, dat we geen tweede bal winnen. Hè. Dat we echt de jonkjes in de man. Hè. En haast zeker volwassen ploeg. Maar daar moeten we volle beter in worden. Oh, dat verschil weer tweede helft te groot. Hè. Dus maar ja, de speelt in een goede ploeg. Dat wist van tevoren. Er zitten een hoop jongens in. Ja, die weten hoe het werkt in het betaalde voetbal. Nou, daar hebben we wel moeite mee. Ik denk als je kijkt naar beide selecties dat een gelijkspel zeker mogelijk was. En van tevoren hadden we zelfs het gevoel dat we hier zouden kunnen winnen. Maar ja, als Het gevoel heb ik overigens in de wedstrijd niet gehad hoor. Nee, dat snap ik. Dat wil ik net erachteraan zeggen voordat je hem weer terugpakte. Maar dat konden we niet bewerkstelligen vandaag. Oké, zo is het. Je verliest de slag, maar nog lang niet de oorlog. Het is de eerste, maar je weet waar het aan schort. Er moet gewerkt worden. Ja, goed, maar goed, dat wisten we. Tenminste, we wisten dat we nog veel dingen moesten verbeteren. Maar ja, vandaag is dat wel blootgelegd. Ontzaf hier de eerste wedstrijd in het allereerste Cambuursjournaal. Na je weekend dan ben we er weer. Cambuur speelt dan thuis tegen de Go Ahead Eagles. Graag onthand.